Karspelen maakt meer dwan om asielziekers op te vangen. Het is een van de 10 gemeenten in Nederland die terug het kabinet op het matje roepen is. Eigenlijk vind ik het wat jammer dat we op die manier in het nieuws komen, want dat zet een wat negatief beeld rondom onze gemeente, terwijl het juist niet het geval is. Ja, want die zoen denken kennen van ja, dit is een gemeente die wil geen vluchtelingen. Nou, dat tegendeel is waar. Want als je kijkt naar de Oekraïne-opvang, vangen op 14 plekken in onze gemeente 190 Oekraïners op. En dan laten we zien dat we een hele gastvrije gemeente zijn. Toch eerst de minister dat Karspelen en andere gemeenten voldoen onder spreidingswet. Oftewel een eerlijke verdeling van asielziekers. En daarmee worden ze uitgenodigd als college van burgemeester en wethouders om hier naar het ministerie te komen om tekst en uitleg te geven en afspraken te maken op welke wijze ze alsnog gaan voldoen aan de spreidingswet. Maar ik vertrouw er altijd nog op dat in Nederland we op een collegiale samenwerking kunnen rekenen. Karspelen is op dit stuit maar 4 omliggende gemeenten importeerd om mijlkoor voldoende vluchtelingen op te vangen. Je kunt denken aan bijvoorbeeld een uitrouwconstructie. Dat de ene gemeente wat meer Oekraïners bijvoorbeeld opvangt of statushouders en de andere gemeente wat meer asielzoekers. Vooral duidelijkheid, statushouders en Oekraïners vallen net onder de spreidingswet. Nee, dat vallen er niet onder. Maar ook voor Oekraïners hebben we plekken nodig om ze op te vangen. En dat zijn ook oorlogsvluchtelingen. Het kabinet wil gauw een oplossing, want het had druwend verlet van opvangplakken voor 10.000 asielziekers.